Keungsdong. Het lijkt zo'n onschuldig helpmiddel voor de landbouw, maar er school het gevaar in. De oproep van de Nationaal Coördinator Terrorismebestrijding verwonderde donghandelaar Hoogland dan ik net. Je hebt natuurlijk wel van de aanslagen daar in Oslo en andere ontwikkelingen in de radio today. Oren kan het wel zijn de meststoffen die wij in de handel hebben, dat zijn wel leegwaardige nitraatmeststoffen zitten hier. En die binnen voor explosiegevaar zitten geen gevaar of een boom. Toch binnen de regels de aanroende jaren onscherpen. Ze maaien particulieren net meer alle varianten donkeerpje. Er kan er een convenant ondertekenen dat vooruitrent op de nieuwe wetjouwing. Dat wij alleen nog meststoffen, kunstmest, dat we hier in deze loods opslaan, beleveren aan professionele gebruikers. Dus akkerbouwers en veehouders die zogenaamd door een registratie beschikken. De boeren worden terug de coördinator waskogen. Ze werken deze maand weer een protte met Keungsdong en hebben zelfs een variant op het hiem lezen. Toch binnen hier de regels onscherpen. Wij moeten een boekhouding bijhouden, wij moeten precies registreren wat we strooien. Dus mijn knoeitkinderen net willen. En ik kan me niet voorstellen dat er ooit een boer is, omdat men wezens, elke boer is een hutwerkende man die het wezens op zijn omgeving en op zijn landschap, die tegen maar iets hier om mij werken zal. Mij werk je misschien net, maar stellerij van een grote partij Keungsdong, dat zou theoretisch kennen. Zul je de keusmest extra beveiligen? Nee, het zit in silo's wat toch een burger heel moeilijk uit te halen is. Men moet er een kunstmestrui onder zetten en dan moet een klepje maken worden. En ja, wat net mogelijk is, maar ik zou het hele probleem net.